vakantievlog. Ja, vandaag. Dat is je kantvlieg. Heb je ook wat? Bijzonder, hè? Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oké. Okay. Jezus overleden is. Ja, dat is wel zielig dat Jezus overleden is, inderdaad. Ik voel me niet zo feng shui met deze, dit. Voel je feng shui met dit? Wat is het? Het ziet er beter uit. We hebben weer eens geluk deze vakantie. Wat een avontuur weer vandaag. Hapotski! Welkom bij een nieuwe video. Een vakantievlog. Ja. Noemden ze dat ook alweer? Een vakantievlog? Nee, daar was een naam voor. Oh. Dat zoek ik nog even op. Is goed. Waar gaan we naartoe, Jesse Silver? Naar Italië. Ja, goed zo. Naar een ander Italië. Nou, het is nog steeds Sicilië waar we toe gaan, maar we gaan naar Cefalù. Toch? Ja, bij Cefalù. Inderdaad. Ja. En we zijn nu onderweg naar Mitch, Marieke en de kids. Want we gaan gezellig met vrienden. Ja, Jesse zei gisteren, ik wil niet op vakantie. Daar heb ik weer niemand om mee te spelen. Toen zei ik, weet je nog wie er mee gaat dan op vakantie? Anja? Nee. Ik zeg, familie... Mitch en Marieke en Alice en Billy. Toen viel het kwartje. Yeah. Ja, dus we zijn nu onderweg naar hun. We hebben bij Anja geslapen in Tilburg, want het kwam mooi uit. en dan zijn we in ieder geval dichter bij hun. En dichter bij Düsseldorf. Een uur en een kwartier eventjes nu alweer in de ochtend. Ja, dus dan hebben we het toch eventjes gesplitst. Want anders hadden we vanuit Den Haag helemaal naar Düsseldorf moeten rijden. En dat is poepiever. En aangezien wij ook nog over moeten stappen. Hè? Het vluchten bedoel je? Ja. Overstappen inderdaad. Hebben we nog nooit... Oh ja, dat is niet waar. Ik heb dat wel eens een keer eerder gedaan. Maar hoe lang moeten we wachten daar? Nou, helemaal niet snel. Dus we moeten echt wel door. Ja, we moeten, hoeven helemaal niet lang te wachten, nee, dus we moeten vrij snel door. Ja, 2 uur of zo maar, 2,5. Dus hier dat je uit het vliegtuig bent en naar de kegel bla bla, dus kan je gelijk door. We weten eigenlijk gelijk door. Nou, dat is alleen maar mooi toch? En we moeten overstappen in Milaan. Ja. En hoe ver is het dan nog vliegen? Ook 1,5 uur, 2 uur. Dus het is echt in de midden geknipt. Okay. Dat is apart, hè, dat je dus heel snel eigenlijk in Italië bent en dat je dan nog net zo ver moet gaan om aan de andere kant van Italië te komen. Ja, Italië is gewoon heel lang. Ja, dat blijkt. Het trekt zich helemaal uit. Nou, het is vroeg, dus we moeten nog even bijkomen. Ja, ik zeg dat. We zijn op dit moment in Milaan voor een tussenstop en de kinderen zijn daar aan het spelen. Wij doen nog even het drankje. Maar zeg, ik vind het wel relaxed. Gewoon even een paar uurtjes vliegen, even weer vrij, een beetje lopen en weer vliegen. Nou, helemaal goed. Onze bus is er en onze chauffeur. Het heeft even geduurd, maar dan heb je ook wat, hè? Moet er dan hier in? Ja. We slapen in de container. Nee, we slapen echt in een container. Nou, ze hebben wel leuke lampjes. Ik denk dat ik niks heb gedeeld.
We zijn er. Mama. Ja. Hoppakee. Het was met een rit. Maar we zijn er, jongens. We moesten, we zijn vroeg opgestaan. We zijn gisteren al naar Tilburg gereden. Toen zijn we naar Mitch en Marieke gereden. Toen zijn we naar Düsseldorf gereden. Toen zijn we met de vliegtuig naar Milaan gevlogen. Toen van Milaan naar Palermo. Toen moesten we vanaf het vliegveld naar de... het autobedrijf, het autoverhuurbedrijf. En toen moesten we van het autoverhuurbedrijf naar de camping. Maar we zijn er. Oh, we hebben wel honger. Maar de appartementjes zien er leuk uit. Ik ga het jullie even laten zien. Zo, dit is de zijkant. Dit zijn de appartementen. Twee naast elkaar. Maar voordat we dat doen, gaan we eerst even eten. Een hele goede morgen. Jessie Silver, hoe heb je geslapen? Goed. Ja? Mooi zo. Ik dacht, ik ga even snel een huis laten zien. Jessie, doe maar hier. We gaan ijsblokjes maken, zodat het lekker koel blijft allemaal. Nou, ik ga even het huis laten zien. We staan nu in de keuken. Zo, terwijl de ijsblokjes in de mooie vriezer worden gedaan. Dit is ons keukentje. Zo gaan we naar binnen in het appartement. En dan hebben we hier de slaapkamer van Jessie Silver. Lopen we iets verder. Dan hebben we hier alvast onze spelletjes en dingetjes die we voor het grijpen hebben neergelegd. Dan hebben we hier de badkamer. Die is al in gebruik zoals je ziet. Spelletjes. Even snel gedoucht. En dan heb je onze slaapkamer. Nou, helemaal prima. Ook zelfs een tv'tje. We hadden het vannacht wel koud, want het was 's nachts wel afgekoeld. En achter dit lange gordijn zat een raam die nog open stond. Dus die heb ik nu maar even dicht gedaan. Nou, we zijn aangekleed. Dus gaan we eerst even boodschappen doen. Gaan we eerst even boodschappen doen om de koelkast te vullen. En daarna lekker naar het stadje, denk ik. Goed bezig hoor, Jess. Kan ik hem uitzetten? Goed gedaan. Het is de bar market. We gaan even naar de grote bus die onze chauffeur gaat bereiden. Chauffeur Sergio Politi. En dan gaan we even boodschappen doen. Hij is ook, ja. Ja, maar. En een beetje vertier voor de kinderen. Heel veel is het niet, maar kinderen hebben ook vaak niet veel nodig. Nou, dat is inderdaad. Zo, Sergio die is alweer in zijn element. En lekkere broodjes aan het maken voor ons. Eitje erop. Salamietje. Yummy, yummy. Een beetje tomatie.
Ben je papa aan het helpen? Ja. Goed hoor. Wel goed. Ja, het werkt. Zo. Rustig. Rustig. Homa. Niet te hard. Een klein beetje weer erbij. Ja, ik zie al een klein vuurtje aankomen hoor. Dus, goed bezig. Het staat allemaal op het menu. Kippetje, koteletje en worstje. Lekker. En heerlijke gepofte aardappel. Dat wordt smullen. Een hele goede morgen. Good morning. Nou, een hele goede morgen. Goedemorgen. Ja, nu inmiddels wel. Ja. Maar Jesse Silver was heel onrustig en echt super zielig. Maar hij zit weer helemaal onder de muggenbulten. En wij niet dit keer. Nog niet. Dus het lijkt wel alsof hij gewoon echt op een mug heeft gelegen. Het is echt super zielig, want het jeukt natuurlijk als een gek. En daar wordt hij ook wakker van. Hij heeft wel het drakenpak aan. Had hij dat eergisteren ook? Nee. Maar hij ligt natuurlijk eerder in bed dan mij. Ja. Dus die mug die kan zijn gang gaan en dan zit hij vol. En dan gaan wij naar bed. Oh, dan weten we dat voor de volgende. Ja, dat zei hij gisteren. Oh, dat zei hij nog. Oh ja. Want wat zei Jesse Silver vanochtend? Ik ben te lekker. Ja, want ik zeg de hele tijd. Hij vindt je lekker, daarom eet hij jou. Ja. Dus ja, maar goed, we zijn er weer uit. We hebben inmiddels al een lekker broodje op. En Sergio, ja, wat moeten we zonder hem, hè? Die is gewoon hier even eigen brood aan het maken. Maak je hard waar we zijn, joh. Hij maakt het gewoon zelf. Heerlijk. Vandaag gaan we naar Palermo. We zitten nu in Cefalù. En we gaan lekker naar de stad. En vanavond gaan we eten bij Fossia. Ja. En Fossia is een heel lekker restaurant. En ook nog eens van een vriend van Sergio. Dus daar gaan we lekker eten met z'n allen. Super gezellig. En we gaan ook nog even je nichtje Elena ontmoeten als het goed is vandaag. Ja, met Alessandro. En met Alessandro. Oké, okay. Super gezellig. En verder gaan we gewoon chillen. Chillen met die billen. Het is weer lekker weer. Vannacht heb ik het altijd wel koud. Pardon? Want het wordt weer wat kouder. En de nacht koelt flink af, maar goed. Gisteravond hebben we allemaal leuke, hebben een spelletje gedaan waarin we nog wat extra diepgang in onze gesprekken konden. Ik vond het echt, ik heb een paar keer zitten denken tijdens het spelen, dit werkt echt als een molle. Ja. Ik ken Michel ook een beetje aan hoe als iedereen ook open zijn is. Kijk, maar dat was wel. Ik ken Michel mijn hele leven. Ik wil niet zeggen dat je elkaar door en door kent. Ik heb toch weer wat dingen geleerd gisteren. Maar ook voor jullie is het natuurlijk nog leuker dat je wat meer diepgang krijgt. Ja. Dus ik vond het erg leuk. Het zijn van die vragen en die kan je dan aan de persoon geven waar je dan nieuwsgierig naar bent. Dus bijvoorbeeld, wat is je passie? Of wat waren nog meer vragen? Ja, ook een beetje wat minder. Wat was je meest favoriete foute nummer? Precies. Wat was je moeilijkste periode? Wat was je moeilijkste periode? Ja, dus we hebben dus, weet je nog? Zo van vroeger. Ja. Weet je nog van vroeger? En de andere is van, wat was die andere vraag? Family time. Ja, family time. Dus we hadden allebei wat andere vragen, dus we hebben ze gewoon allebei neergelegd. En dan kon je zelf kiezen, kaartje pakken. Welke je wilde en dan geven aan de persoon naar wie je nieuwsgierig was. Ja. En zo, dus dat van niet zo agressief. Ja, maar. Jezus. Maar het is echt, echt heel leuk. Dus uiteindelijk werd het 1 uur. Oh. Ja, dit wordt hele speciale brood met. Als die groen is, dan zeggen we gewoon dat die kaarlijk is, hè? Ja. Of, Pizzeria. Ja, dat is leuk, hè? Ja. Ja, er zit genoeg zout in ook. En mijn roe, Lekker. Die weggehaald. Hallo. Oh, is die van mij? Ja, dat mag van me. Oh, wat lief, dankjewel. Okay. Super, lekker man. Oh, dit zijn die oorbellen. Ja. Hey, vind je het koud? Ja!
Zo, we zijn naar het strandje gelopen, een stenen strandje. Kinderen die vermaken hier uitstekend. Alleen, we waren even de zwemdopjes vergeten van Jesse Silver. Dus die ben ik gaan halen. Nu weer terug, zodat hij ook even een kopje onder kan. Een stuk naar beneden, dat is prima te doen. Maar als je het omhoog moet doen, minder. Ik heb ook mijn super mooie waterschoentjes aan. Het is helemaal in hoor, jongens. Nog een stukje verder naar beneden. En nog een stukje naar beneden. En het laatste stukje naar beneden. Met z'n tweeën. Een laag idee. Ja, de camera staat aan hoor, dus ga je gang. Als die valt, staat het erop. Kan je nog even een super mooie foto maken? Takels. Dit is de race. Kijk hoe de Greenpeace en... Oh, ik doe het anders. Ah, hebben ze een beetje beweging gehad, hè? Dat liggen daar heel erg. Ja, ik doe maar dit voor het wel. Zou ik een filmpje maken? Wat, daar zit een slak in. Kan je een filmpje maken van die? Deze schat, hier. Oh. Ik ga in het water. Hey. Oh. Kijk, dan komt hij. Maar is het een slag of is het een slag? Oh, dat is een kokkel. Oh, dat is... Kan je ook van deze een foto maken? Ja, van de barbecue. Dit is een filmpje. Escargot! Marieke, gelijk erop eten. Nee, ik hoef het echt niet. Mooi. Ah, oh, hij valt om. Die redt zichzelf wel. Nee, dat komt eruit! Die redt zichzelf wel. En dan verliest hij zijn huisje. Hij wil ook zijn huisje meenemen. Wacht, ik zal mijn vel. Nou kun je hem beter zien, hè? We gaan zo naar Palermo, maar Jesse Silver die doet even een middagdutje, een siesta. Nou, we zitten even heerlijk op het strand. Even bij de kindjes kijken, die zijn heerlijk aan het spelen. In het water. Ze hebben wat spulletjes gekregen van Giuseppe om mee te spelen. Helemaal leuk. We hebben een bezoeker binnen ineens. We hebben hem. Een duif. Op het bed. Op mijn bed. Ga maar even weg, duifjes. Hallo. Je schoonvader zou trots op je zijn. Echt hij ineens een poepie hij is, laten. Hij is niet bang, zeg maar. Hij is gewoon een poepie aan het creëren. Kijk hem dan. Ja. Ik kom assisteren. Ja. Laag. Nee. Oh, gaat hij terug? Ga nou maar. We moeten gewoon... Ja, doe die gordijn. Oh, je kan misschien het raam open doen hier. Nee, daar. Daar zit een hand voor. Oh. Ga nou maar.
Hier. Hij komt natuurlijk. Wat is de naam daar? Hier. Wil nog een? Ja. Ah, goed gedaan, jongens. Oh. Goedemorgen. Hi, Poppy. Ja, het is niet dat dit één vlog is. Nee, ik heb inderdaad gewoon bijna elke dag deze jurk aan. Helemaal kraslicht vol en toch trek ik elke keer deze jurk in. Ja. Want hij is gewoon helemaal top. Ja, hij staat leuk. Hij zit lekker waarschijnlijk. Ja, precies. Hij staat leuk. Hij zit lekker. Hij is dun. Het is makkelijk om even over je bikini aan te trekken als je denkt van... Mitch. Het is gewoon makkelijk om even snel over je bikini aan te trekken. In plaats van een broek en een t-shirt en zo. Dus... En er zitten zakken in. Ja, het is gewoon even mijn favoriete jurk. En we zijn op vakantie, het hangt in de buitenlucht. Dus. Kijk eens. Ik heb ook ondertussen even mijn scherm schoongemaakt. Want dit was helemaal fel. Zoals jullie kunnen zien. Van... Ik dacht dat ik was gemaakt, maar. Oh, wat zonnebrand. Waar gaan we vandaag naar toe, schat? San Vito Loca. Zo, daarheen. Ja. Het schijnt helemaal een beetje Caribische eiland te zijn. Ja, Marieke blijft eiland roepen, maar het is gewoon een puntje van... Het is een Caribisch deel van Sicilië. En ze zou het kunnen zeggen. Het is gewoon inderdaad... Zo zeg ik het dan ook. Een beetje California vibe, lange stranden, boulevard. Lekker, lekker, lekker. Lekker, lekker. Maar voordat we daar naartoe gaan, gaan we nog een tussenstop maken. Ja. Naar een plekje die wij samen hebben ontdekt. Ja. En dan nu met de kids en Mitch en Marieke, superleuk. Ja, het is een natuurspa eigenlijk. Even genezen. Even genezen. Ja, wij hebben toen wij voor het eerst samen naar Sicilië gingen, zei ik tegen Sergio, kunnen we niet naar een plekje die jij ook nog niet gezien hebt? Hebben ze niet iets van een spa of zo? En toen heeft hij iets gevonden. En daar zijn we toen naartoe gereden, best wel een eind gereden. En toen kwamen we eraan en toen schoten we eigenlijk in de lach. Zo van, dit is niet wat toch op een plaatje stond. Het was gewoon een soort van zwembad. Hoewel ik nu, als ik op foto's kijk van dat zwembad, zeg maar, is echt wel mooi, luxe. Ja, dat was niet waar we naar op hadden gezocht. Nee. Dus, nou dat dus. En toen ineens, dus we dachten, nou we zetten de auto maar neer. En toen zagen we ineens mensen de bosjes inlopen. Toen dachten we, we gaan er gewoon achteraan. Ja. Toen gingen we er achteraan en ineens waren er van die stapstenen en zo. En toen, toen was er gewoon een bron, hoe noem je dat? Een hotspring. Een hotspring, ja. Thermospring. Hotspring. Het rookt er wel een zwavel. Beetje zwavel. Want het is gewoon vulkanisch, maar... Het was echt super heerlijk. Dus we dachten, nou, laten we in ieder geval dat even als tussenstop doen. Het is vanaf hier al twee uur rijden. Ja. Dus dan is het wel goed om even een tussenstopje te maken. En gewoon even voor de afwisseling. Toch? Ja. Oké. Nou, de kinderen zijn weer lekker aan het eten. Sergio is weer broodjes aan het maken. Onze chef. Zelfgemaakt brood, jongens. Nee, dit hebben we niet gewoon gekocht. Nee. Nee. Ze maakt dit gewoon zelf, ook op vakantie. Tuurlijk. En het is super lekker. Ja. Hè? Ze lukken echt goed. Ja. Ik merk wel dat ik misschien thuis ook maar het verschil is. Hier een pakje bloem kost 50 cent. Ja. En bij ons kost het dan 2 euro. Ja. Maar hoe dan ook, is normaal gesproken 1 broodje 2 euro. Dat is ook weer zo. Dus we zijn altijd goedkoper uit. Ja. En er kwam gisteravond nog een man vragen of hij nog wat wilde bestellen. Oh, dus toen hebben we ook croissantjes besteld.
Dus als die dat afgedropt heeft, dan kunnen we gaan rijden. Nee, die dropt in de market. Oké. Okay. Dus dan ga ik Jesse Silver even aankleden, zodat we klaar zijn. Dat lijkt me inderdaad een goed plan. Mooi, maar Chris naar de wc. Oké, okay, doei. Oké, okay, doei. Zo, we zijn even lekker croissantje aan het eten. Even een tussenstopje. Heerlijk in het zonnetje. Bijzonder plekje die we een paar jaar geleden hebben ontdekt. Opletten. En dan op je billen. Ja. Maar die is. Ja. Dat je ineens. Ben ik klimmen dit, hè? Ja. Spannend. Of was het wel bijna beneden? Door de bossen? Ik weet het even niet meer. Ja, volgens mij wel. Volgens mij moesten we wel daar naar binnen, naar beneden. Eén momentje. Wow, witte vlinder. En nog een paar vlinder. Mooi, hè? Een libelle. Wat een avontuur, hè? Let op. Goed opletten. Goed opletten. Rustig aan. Wel. Oh, die vlinders, hè? Niet zo hard. Al die vlindertjes, schat. Kijk dan. Vlindertjes. Wauw. Echt een heleboel vlinders hier. Ja, ik ga even doorlopen. Wat is dat? Heb je ook wat? Bijzonder, hè? Ik ga gewoon even in het water staan. Het is wel wat wilder volgens mij dan toen. Hier is het nooit warmer. Ja, hij wist het wel. Maar dit zijn niet zulke goede slippers om hier overheen te gaan. Oh my god. Ik heb mijn schoentjes mee, maar die heb ik in de bus gelaten. Jongens. Is die al warm? Ja, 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 daar komt die. Oh, heet. Heet zelfs. Als hij alleen dit hoort, is het weer ook. Oh, ik ga zo op mijn bek, denk ik. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oké. Okay. Daar is het. Oh. Hey. Of niet? Was het waard? Ja, volgens mij zijn we zo gelopen de volgende keer. Secret place. Vulkaanwater, jongens. En hier is het al warm, maar daar is het nog heter. Dit was super. Nu gaan we weer onze weg terug. Dit vind je niet zomaar hoor, jongens. Oh, dat is gek. Van warm naar ineens koud. Ja, ik vind het wel heel goed. Hij kan het. En nu draaien. Ja. Oh, wauw, mannen. Toppie!
Ja. Let's go. Veilige afstand. Nou, oké. Ontwijk de Kuilen. Hoe heet het? Ontwijk de Kuilen. Dat is het spel. Hoe heet het? Castelluzzo. C-A-S-T-E-L-U-Z-Z-O. Castelluzzo. Dat zei ik. 27 minuten nog. Ja, kan wel, ja. Oké. Goed gedaan, schat. Toppie. Dat is helemaal niet nerveus. Nee. Zo, die auto gewoon net. Jeetje. Heb je die ook gefilmd? En niet dat hij naar achteren kwam. We zijn weer onderweg. Mooi uitzicht. Ik ga hem niet nog naar buiten. Nee, ik hou hem niet naar buiten, schat. Ook, hè? Kun je hier een broodje eten? Dat is niet zielig. Dat is een beeld. Wat zielig is dat Jezus overleden is. Ja, dat is wel zielig dat Jezus overleden is, inderdaad. Weet je, dat is het sowieso heel zielig. Want hij wist alles over heel het land. Ja. Heb je dat geleerd op school? Oh. Oké. Okay. Weet je dat Kom. Echt dat hij de bloed van een vulkaan heeft? Heeft hij de bloed van de vulkaan? Ja. Oké. Okay. Hey schatje, kom, we gaan een broodje eten. Wauw. So that's Castellammare. Even hebben gestopt voor een lekker broodje met uitzicht. We zijn aangekomen bij San Vito de Capo. Zei ik dat een beetje Italiaans? Het was niet te onderscheiden. Nee, hè? We hebben een eigen zonnepaneeltje mee, want mijn telefoon was leeg en nu alweer 35%. Dus, kijk, we hebben een bijzonder plekje gevonden, een binnentuin. Dat zag je niet van buitenaf, het leek heel klein van buitenaf. En zo kom je ineens in de binnentuin. Ja. Het lijkt een beetje op de tuin van je vader. Is het weg van de tuin van je vader? Nou, dit zou dit kan wel als beeld voor de tuin van mijn vader. Ja, fungeren. Fungeren, ja. Lekker, alles. Wat hebben we gekregen van de chef? Een heerlijke focaccia met een olijfje en een aardappeltje. Mm. Die roosjes meenemen. Ja. Die roosjes mee. Deze ook. Oh, goede keus. Mama. Voor u, signore. Van lei. Mama. Posso ordinare un'altra insalata di chef siciliana? Questo è del salmorio. Kijk. Ze krijgen een bungalowtje. Hier hebben ze dan de douche. Ze hebben wel een douche buiten. Op zich niet heel erg, maar kan misschien koud zijn. Geinig. Oh, leuk, ja. Gezellig. Gezellig, kijk. Lekker. En de wc wel binnen, gelukkig. Dat is dan toch wel fijn. Oh, ik kan hondjes slapen. Met jou en je. Dat is lief. Kom je alvast de knuffeltjes brengen voor ze? Ik weet niet waar.
zijn nog niet binnengekomen. Oh, maar ik vind wel lief dat je even helpt verhuizen, zeg. Ja. De knuffeltjes zijn wel een van de belangrijkste dingen, inderdaad. Kijk, was leuk als jullie dan daar. Ja. Zo, de verhuizing is gelukt. Een leuk huisje. Ja. Wij zitten nog hier. En nu lopen we dus eigenlijk heen en weer de hele tijd. Ja. Ja, zeker prima toch? Ja. En we hebben een rustig dagje vandaag op de camping zelf. Ja. Want we hebben veel gereden met de auto. Dus om onszelf en de kinderen een beetje te ontlasten, hebben we even een wat rustiger dagje genomen vandaag. Beetje gevoetbal, beetje balletje gooien, een beetje tender switch. Dus prima. Sergio is weer aan het koken. Moeten we toch zonder deze man, hè? Wat ga je maken? In ieder geval zelf eten maken. Ja. Ik ga stokbrood maken. Ik heb aioli net gemaakt. En we gaan zo boodschappen doen voor de barbecue. Ja. En we zijn vanavond niet alleen, want mijn nichtje komt eten. Ja, gezellig weer. En misschien Gianfranco, maar dat weet ik nog niet. Dus we gaan inderdaad gewoon lekker relaxed verder doen vandaag. En mijn nichtje neemt iets lekkers mee. En dat zit eigenlijk, ja. Nou, toppie, hè? Een wandelingetje maken als het goed is, begreep ik. Als jullie boodschappen gaan doen, gaan we even kijken wat er hier een beetje in de buurt is. Ja. Ja. En dan vakantie is ook een beetje luieren, hè? Ja. Vind ik nog steeds een dingetje. Lastig. Vind je zonde van je tijd, hè, luieren? Nee. Ik vind het niet per se zonde van mijn tijd. Maar ik heb in mijn diepste verlangen gewoon het gevoel dat ik iets moet doen. Dat ik anders dingen mis of niet gedaan heb. Of niet heb laten zien. Of niet het maximale eruit heb gehaald. Dus dat is het een beetje. Ja. En ja, wat ik net ook al zei, als we dan iets gepland hebben wat dan niet doorgaat, dan blijf ik nog steeds het gevoel hebben dat we datgene wat we gepland hebben, dat we dat moeten doen. Ja. En dat is ook een beetje lastig. Het was vanochtend heel lekker, maar het is nu al wat een beetje afgekoeld, hè? Dus ik heb gewoon even een jasje weer aangedaan. Ja, wat wel raar is, want het zou vandaag de warmste dag worden. Ja, nou, het was vanochtend heet. In de zon, ja. Als de zon doorkomt is het inderdaad gelijk wel echt... Goeie warm. Is dat onze zoon? Ze zijn met hun bezig aan het spelen. Hey, chef. Even een andere barbecue. Ja, ik vond daar de wind net niet lekker staan. Ja, dus je denkt nou. Dus ik denk, ik probeer het hier maar even. Ik moet zeggen, ik voel wel meer feng shui aan deze kant. Ja, ik voel me niet zo feng shui met deze. Dit. Voel je feng shui met dit? Wat is het? Dit zijn... Varkens... 12-vingerig darm. T-bones. Dat is Siciliaanse stigiole. En stigiole is lams- en varkensspek eigenlijk. Oké. Ik denk dat jij dat heel lekker gaat vinden. Ja. Het ziet er, ik zet me eroverheen, maar minder ik... minder lekker uit dan dat het is. Ik kan beter mijn ogen dicht kunnen doen en dan kunnen proeven. Maar verder ben ik niet moe, hè? Lekker. Eet smakelijk. Is het lekker? Ja. Goed zo. Onze familie is gezellig komen eten, hè? Kom eens hebben. Atul. Oh.
Zo, we zijn helemaal boven op een berg, want we gaan klimmen. Althans, de kinderen gaan klimmen vooral. Ravotten. Wij hebben gesport vanochtend, dus ik kan bijna niet meer lopen. Nou, ik voel hem nu ook wel, moet ik zeggen. Ze schoten gewoon helemaal in ook. Hey Jess, gaan we doen? Klimmen. Klimmen. En waar zijn we dan nu? Ik heb eigenlijk helemaal geen Parco Aventura Madoni. Goed gedaan. Wauw. Hoe vond je het? Leuk. Ja, leuk? In de second. Ja, wil je in de tweede? Ja. Ja. Goedemorgen. Weet je nog dat we gisteren gesport hebben? Ik kan niet meer lopen. We zijn vroeg op, vroeg uit de veren, want we gaan vandaag naar Taormina. Ja, en dat is echt een heel mooi stukje vanuit van Sicilië. Strand Isoabella. Dus we gaan dit keer echt vroeg, want het is nog 2,5 uur. Rijden. En dit keer willen we er gewoon op tijd zijn. En dat we dan ook nog op tijd naar het stadje kunnen. Dus, let's go. We doen even aan een ochtendvoetbal. Gooi maar. Woe! Wat zijn ze allemaal? Je hoed zit een beetje strak, jongen. Je trekt heel je oren naar beneden. Oh, oh, oh. Model. 3, go. We have arrived. Een beetje gek hier dat je hier vol op de weg loopt. Maar dat is hier. We zijn aangekomen in Taormina. Even chillen met mijn mooie schoentjes. Waar gewoon alle steentjes doorheen komen. Maar dat geeft niks. Het eiland lopen. Oh, ik moet echt betere waterschoentjes hebben met een harde onderkant, want die harde stenen zijn niet te doen om op te lopen. Dat ziet er beter uit.
€5 per kaartje was het, hè? Kinderen gratis. Ja, natuurlijk. En dan heb je een natuurmuseum. Ik ben benieuwd. Ik vind het meer een labyrinth. Is wel mooi. Is het weer geblokkeerd? Nou. Er staat een slot. Oh. Er staat gelukkig wel een sleutel in, maar die kan je niet. Oké, nou dan maar gaan we iets van, toch naar boven. Zeg je van ga even kijken, want het is mooi? Of? Nou, dit is nog wel. Oké, nou dan gaan we weer naar boven. Nou, tot nu toe zijn het veel gesloten deuren. Ja. Voor die €5. Oh, we kunnen het wel kijken. Maar ik snap het al, ze zeggen natuurmuseum. Ja. Eigenlijk is het gewoon een soort van open escape room. Ja. Nee! Dit was vroeger blijkbaar een zwembad. En wel een hele diepe zwembad. Ik kan me wel voorstellen dat het heel mooi was. Mooi uitzicht. De zee. Zo, hier heeft dus ooit iemand echt gewoond. En die heeft het later weer verkocht en teruggegeven aan Cecilia. Dat hebben we net gehoord, hè? Nog één keer. De basement. Toch nog een nieuwe deur gevonden. Dit is wel een super uitzicht. Zo. Dit is hallo. Hebben we dat ook meegemaakt? Regen. Zo, bij dat tentje hebben we vorige keer gegeten. De sleep jessie. Dit zijn wel echte winkelstraatjes en niet alleen de magneetjes. Trap af met Jessie, man, natuurlijk. Trap af met spierpijn. Zo, wat hebben we nou gevonden? Public Garden. Ja. Met geen toestellen. Dit is een leuke. Het is een schatje. We zijn even wat eten. Dit lijkt wel heel weinig. Maar misschien is het genoeg. Ik weet het niet. Ja, het is wel... wel wat zwaarder dan je denkt natuurlijk. Maar... even een lekker bord vol in ieder geval. Ja, ook lekker. Smakelijk. Smakelijk. Het is wel onze laatste dag, jongens. Laatste dag. En we hebben twee hulpbakkers erbij. Ik blijf vervouwen. Pizza date. Niet zo eten, Billy. Dit is lekker dik. Wordt lekker dik. Dat is de bedoeling. Nee. Nog even en hij valt op de grond. Ja. Kom, dankjewel. Ja, op de grond gooien. Dankjewel. Nee, dan hebben we geen pizza vanavond. Mondello vandaag op de planning. Ja, zo meteen even een Mondello. En ik dacht alweer nog andere dingen ertussen te proppen. Maar, oh ja. Je wil zoveel zien, laten zien, doen. Ja. Maar nog maar 9 dagen, maal 24 uur. En we hebben al denk ik aardig wat gedaan. Schemaatje gehad inderdaad. Precies. Dus het is... mag ik dat ook doen? Rustig aan, inpakken. Chill. Gisteren ook al laat geworden. Oh, ja?
Kan je ook zo... Ja, dat draaien. Ja. Misschien vanavond. En dat ligt een beetje aan hoe het deeg uit gaat pakken. Zo, we zijn op Montello. Oh, en het water is weer schön. Mooi blauw. En er is blijkbaar een watersportfestival bezig. En we hadden het laatste badges, dus we hebben weer eens geluk deze vakantie. We zijn van het strand af en we lopen nu even naar het kermis hier zo. Doei! Goedemorgen, het is gewoon nacht. 3:00 s'nachts, 3:30. Nou, we hebben het inchecken gered. Was even stress. Want het bedrijf aan wie we de auto zouden afleveren, die stond niet op onze afgesproken plek. Dus we hebben gezegd, nou, we hebben 10 minuten gewacht. We rijden door naar het vliegveld, want anders missen we onze vlucht. En we zetten hier de auto, we sturen de foto, sleutel in de auto, kaartje erbij, succes ermee. Dus nou gelukkig, we zijn in ieder geval op tijd voor het inchecken. Hopelijk kunnen we daar weer. Hey, back in Holland! Hey, back in Holland! Back in Holland! We zijn avontuur weer vandaag. Kapotski! Ja, we zijn kapotski. Hey, zet die tablet eens wat zachter daar achterin. Ja, het was weer een avontuur, want... Zeg dat. Oh, zeg dat. Nee, zeg dat. Zeg dat, ja. Want, ja, wij zouden dus de bus. Ja, hoe moet ik beginnen? Ja, waar gaan we beginnen? We hadden eigenlijk afgesproken om de bus, om met onze bus gewoon naar het vliegveld te gaan. En dan zou degene van wie de bus is, zeg maar, daar staan om hem om te ruilen of om hem op te halen. En toevallig kwamen we haar dus tegen een dag ervoor bij het tankstation. En toen veranderden de plannen. Toen zei ze, nee, laten we maar hier bij het tankstation afspreken. Want anders is het heel onhandig voor ons. Oké. Nou, dat was dus al een change of plans. En wat ervoor zorgde dat wij dus 10 minuten om moesten rijden. Maar goed... Oké, maar het was natuurlijk 's nachts en we hadden wel zoiets van, ja oké, we spreken daar af, maar als ze er niet staan, dan gaan we, want we hebben een vliegtuig te pakken. Ja, we hadden dus om 4:30 afgesproken. Om 4:30 en om 6:30, even grofweg gezegd, zouden we gaan vliegen. Ja. Dus het was al krap en ik weet niet, maar volgens mij hadden we daar met z'n allen al een gevoel over van... Die Italianen, ja, die gaan daar niet staan. Dat komt ook een beetje door de, hoe ze ons opkwamen halen, toch? Ik bedoel, ook bij aankomst op het vliegveld in Palermo had daar gewoon die bus afgeleverd moeten worden. En dat wij dan die bus hadden. Ja, maar ze kwam aan met een Fiatje. Zeven man met een Fiat. 26 koffers. En een Fiatje. Hoe had je dit bedacht? Nou ja, zij durft dus niet in die bus te rijden. Dus had ze bedacht om 2 keer op en neer te rijden. Ja. Dat gewoon 20 minuten heen en terug. Ja. Dus 20 minuten heen, 20 minuten terug. Toen hebben we nog anderhalf uur. Ja, toen hebben we nog heel lang moeten wachten op de bus. Ja, uiteindelijk is dus mijn oom gekomen. Dus die heeft uiteindelijk dus met 2 auto's, maar een stuk sneller. En toen moesten we inderdaad nog ruim 3 kwartier wachten tot de bus weer daar werd geleverd. Ja, maar was misschien wel langer hoor. Echt maar lang gewacht. Nou ja, anyway. Dus dat was de voorgeschiedenis al. En...
En we dachten van oké, maar wij dachten ook dat zij iemand zou sturen. Dus niet dat zij daar zelf zou staan. Maar wij zouden dus iemand oppikken van dat bedrijf, zodat hij met ons mee kon rijden naar het vliegveld. Ja. En dan, zodat hij de bus terug kon brengen. Dat was het. Of zij. Dat was het. Nou, wij om 3 uur opgestaan. We hadden de dag ervoor alles al klaargezet. Dus we konden vrij snel de kids uit bed en go. Dus nou, om 3:30 zaten we wel ongeveer in de bus. Yeah. On the road again. On the road again. Dat was onze teamsong voor deze vakantie. En inderdaad, een uurtje later stonden wij op de afgesproken plek. Niemand. Donker. Helemaal niks, nakkes nada. Ja. Dus toen dachten wij, even bellen. Werd niet opgenomen. Toen hebben we 10 minuten gewacht. En toen dachten we, amahula. Wij hebben een vliegtuig te pakken. Zeker met 3 kinderen ook nog daarbij. Ja. Dus wij zijn doorgereden. En hebben wij de bus daar neergezet. Op slot gedaan. Maar de achterbak, die moest je met de sleutel open en dicht doen. Dus die stond nog open. We hebben de sleutel met een parkeerkaartje in de achterbak gelegd. En ciao. Ja. Arrivederci. En echt net op het nippertje. Net op het nippertje. Alles op het nippertje gehaald. Ja, dus we moesten echt gelijk door. Het was doorlopen met 3 kids. En net op het nippertje inderdaad alles gehaald. We hadden geen tijd voor koffie. We hadden geen tijd om wat te eten. Het was echt... Nou. En toen kwamen we aan in Milaan. En toen kregen we een berichtje van die meid. De wekker was niet afgegaan. Nou, dan breekt je klomp. Ik heb ook letterlijk gestuurd. Ik heb geen woorden voor wat ik jou moet sturen als reactie. Ik ben perplex gegaan, helemaal flabbergasted. Ja. Dit kan, ja. Nou ja, is goed. Ze gaf me logischerwijs gelijk dat er ook nog bij moet komen. En, dus het was een hele goede beslissing. Stel je voor om door te rijden, dat we dachten van na 10 minuten, oké, dit is de max, we gaan. Want anders dan waren we echt de peneut geweest. Ja, dan had ze het niet gehaald. Nee. En we moesten nog de helft betalen. We moesten nog de helft betalen van het busje. Dus dat, Dat is nu ook niet gebeurd. Dat is nu ook nog niet gebeurd. Dus we moeten ook even kijken hoe we dat gaan fixen. En of we dat nog gaan fixen. Want ja, wij hebben alle voorbereidingen gedaan om het goed te regelen. En zij komt gewoon niet opdagen voor de eigen bus en de geld. Dus dat was echt dat was heel bijzonder. Bijzonder. Dus dat wordt nog even afgehandeld. Maar goed, al met al moeten we zeggen, we hebben het gered, dus dat is mooi. Ja. Er kwam ook nog bij kijken dat 4 dagen geleden, de zijdeur uit zijn rails kwam. Dus die heb ik samen met Mitch er terug in moeten duwen. Dus die ging allemaal niet van een leierakje. Nee, en die zou ze dus komen omruilen, de bus. En dat is dus uiteindelijk ook niet gebeurd. Dus ook dat is niet fijn. Gelukkig is er niks ernstigs gebeurd, maar nou ja. Jij gaat weer even tanken voor de zoveelste keer. Ja, dus wat ik al zeg, we hebben het uiteindelijk gered, dus dat was prima. Ik heb flinke spoedjes gekregen door de zon. Hallo. Ja. We zijn wel kapot. En toen moesten we daar nog op de bus wachten naar onze parkeerplek in Düsseldorf. Om naar onze eigen auto te gaan.
En toen vroeg Sergio zijn vader van, joh, kom je misschien nog langs, want ik ben eindelijk vrij. Want Sergio zijn vader die heeft het heel druk met optreden. Gelukkig, dus dat gaat heel erg goed. En die heeft het dus heel druk, dus toen hebben we toch besloten om toch nog ook daar even langs te gaan. We hebben nog een dag om bij te komen. Dus we zijn nu echt onderweg naar huis. We zijn kapot. Zo, we zijn lekker thuis. We hebben ondertussen sushi besteld, dus hopelijk komt die zo. En we zijn net lekker bezig. En wat gebeurt er nou ineens, Jessie Silver? De lampen zijn uitgegaan. Ineens, poef, licht uit. Want er is... Wat is er uit? Ja, de lamp. Ook de koelkast en zo. Ja, ook de koelkast is uit. En er is geen stop uit. Ineens schiet het... Oké. Er is geen stop gesprongen. Wacht. Ineens schiet de koelkast eruit en er ligt in de woonkamer. Maar ik denk dat mijn kamer... Ligt. Maar... Kom, laten we kijken of mijn kamer... In de hand doet hij het wel. Huh? Laten we kijken of in mijn kamer het niet doet. Ga maar kijken of jouw lichtje het doet. Ik had de koelkast open. Even. Gelukkig. Doet mama, het doet hij het wel. Oh, gelukkig. Ik hoop ook dat mijn hartlampje het doet. Er is geen stop uit. Nee. Krijgen we nou weer. We zijn net 5 minuten binnen. Nou. Nou ja. Dan krijgen wij de schuld. Oké. Dit was echt heel erg raar. De ovens doen het nog wel, volgens mij. Oh, ik ook deze. Oh, ja, maar dat is een ander lampje. Die gaat niet op het... Het is echt heel erg raar. En ons eten is daar. Ons eten is daar! Yay! Nou, we zijn als een gek aan het zoeken van wat kan het zijn? Want we hebben dus geen licht meer. De kookplaat doet het niet, de koelkast doet het niet. Maar er is geen stop uit. En we zitten in een groepsapp van de wijk. En blijkbaar zijn we niet de enige. Dus dat stelt... We hebben Bonnie. Rox, weet ik niet. Angelique is hier achter. Kelly. Oh, daar zit een nieuw babytje. Arvid. Maar die ook alleen boven. En Jayden. Wat raar. Bij Jordi beneden. Nou, blijkbaar is het hier in de straat iets misgegaan. We gaan eerst even lekker eten. Wat vind je daarvan? We hebben honger. Hè? Zeker, ja, sorry. Ik ben even... Ja, we zijn een beetje... Ja, even een beetje... Dat is een beetje gek thuiskomen. Dat is een beetje een downer. Ja. Maar we hebben lekker eten. We hebben lekker kaarsjes aangezet. We maken het gewoon gezellig. Zo is het. We laten ons niet gek maken. En eigenlijk komt er wel een bliksem. Misschien komt er wel een bliksem, weet ik niet. We gaan gewoon verder met het campingleven. We zetten gewoon de airfryer en het koffieapparaat in het halletje. Want daar werkt het nog wel. Oh, en ik vergeet dat ik nu geen bakje heb om mijn koffietje in te doen. Anders komt het op mijn mooie ding. Maakt niet uit, joh. Maakt niet uit. Ja, oké. Okay. Het is nog niet opgelost. Er is ergens een kabelbreuk. Oh, zie je toch niet? Godzijdank is het niet overal in het huis. En hebben we gewoon in bed wel, op de eerste verdieping, wel gewoon licht en zo, tv. Hoezo dank jij God daarvoor? We geloven niet eens. Nee, ja, nou, gewoon, dat is een uitspraak. Ja, zelfs godverdomme. Maar weet je wat dat betekent? Ja, God verdoem mij. Ja. Ja. Dus, raar, dat dus dat maakt niet uit, want... Nou ja, maakt niet uit. Je wil jezelf tot de verdoemenis helpen. Nou, zolang ik het op mezelf betrek, maakt het dan toch niet uit? Nee, maar dat is... Ja. Beter dan verdoem jou. Ja. Maar zitten dus nog steeds zonder stroom... We zitten thuis komen net van de vakantie en we kunnen niet eens even lekker douchen, badderen, even ontspannen. Ik had een hele wellnessplaatje in mijn hoofd, kaarsjes, weet je wel, even afsluiten, massageolie, gewoon een hele shebang.
Nou, we hebben wel lekker gezellig. Rani? Rani? We hebben wel gezellig. Jezus, doe alsjeblieft niet zo druk ineens. Oh my god. Wie is druk? Jouw zoon, die is druk. Nee, ja, nee. Die heb jij druk gemaakt. Ja, tuurlijk. Schuif het maar weer af van mij. Nou, anyway. Ik heb gezellig de kaarsjes aangedaan. Wat? Oh my god. Vertel nou gewoon. Dat ik gewoon gezellig de kaarsjes aan heb gedaan. En dat we sushi hebben gegeten. Dat was wel heel lekker. Dat was zeker lekker. Sushi lekker. Bij Moonlight. Sushi bij Moonlight, ja. Het is hierboven nou nog lichter dan beneden. Want we hebben hier nog geen gordijn. En het is 7:15 en we liggen in bed. We zijn kapotski. Ik denk dat ik daarom gewoon een beetje hyper ben. Op met mama. Zijn we gewoon een stuiptrekking, weet je. Ja, dat denk ik ook. Oké, daar zijn we weer. Ja, want mijn telefoon was ineens vol. Vol. Ja, dus laten we het snel vertellen voordat we weer geen ruimte meer hebben. Ja. Door alle foto's, video's van de vakantie en nog meer. Maar we gingen dus ook naar Sicilië om te kijken naar eventueel een tweede huisje. Ja. En, dus we zijn, zoals jullie waarschijnlijk hebben gezien, overal en nergens geweest. Ja, San Vito Lecapo, Mondello, Palermo, Cefalù, Taormina. En dat was superleuk. En uiteindelijk dus bij Mondello. In Capaci, Isola della Femmina. Daar zijn we ook geweest. Ja, en uiteindelijk dus bij geëindigd bij Mondello op de laatste dag. Ja. En toen hadden we zoiets van, ja, dit is toch wel gewoon een heel mooi strand. Meer comfort, dichtbij het vliegveld, dichtbij familie. Ja. Dus toen zijn we gaan zoeken en ineens zagen we een huis te koop. Die ons wel heel interessant leek. Dus we zijn gelijk even nog op de laatste dag en naartoe gereden. Van langs gereden, ja. En het was, nou, de locatie leek eigenlijk helemaal super. Dicht bij het strand. Dicht bij ook wat winkeltjes al. Ja, Bakkert, visboer. Wijnbar. Wijnbarretje inderdaad eronder. Plus... Ja. Heb je daar heel veel van die stepjes die je kunt huren. Ja. Dus met een stepje ben je in een paar minuutjes ben je aan het strand. Ja, die heb je ook gezien. Ja. Ja, dus we gaan even kijken of dat wat zou kunnen worden. Vanuit de buitenkant leek het interessant op de foto's ook. Er moet zeker nog wel wat aan gedaan worden waarschijnlijk. Maar eerst maar even informatie inwinnen. Ja, precies. Ik heb een mailtje gestuurd naar de makelaar. Mitch die gaat rekenen. En dan... Gaan we eens even kijken. Komt er ergens iets onderaan de streep wat te staan. En dan weten we meer of dat het erin zit of niet. Ja, maar het is leuk dat we in ieder geval iets hebben gevonden. Ja. Potentie. Ja. Dus wie weet kunnen jullie binnenkort wat huren. Als jullie binnenkort. Denk je dat zo snel gaat? Nou ja, binnenkort is relatief natuurlijk. Ja. Kan snel gaan. Kan ook nog een half jaar duren. Ja, we zullen inderdaad ook nog moeten verbouwen mocht het allemaal doorgaan en zo. Dus, ja. Wat? Wie? Wat? Dus, Nou, hopelijk hebben jullie net zo genoten van deze video als wat wij hebben gedaan van onze vakantie. Wel een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en een belletje aan te zetten. Zodat je weer op de hoogte gehouden wordt als er een nieuwe video online staat. En dan zien we jou graag bij de volgende video. Ciao.